Goedemiddag. De Kunst- en Cultuurweek. Ja, maar die is nog niet aan de gang. Hè. Oh, dus dan zien we eigenlijk op tijd. Ja, je zit royaal op die eten. Goedemiddag. Ja, hoe ken ik dat van? Nou, die mevrouw zei... Kent je mij ook? Van de sauna? Nee. Oh. Nee, van het ijswater. Nee. Van het ijswater? Nee, ik heb ook eens een keer in de krant gestaan. Oh, met ijswater? Nee, Nee? blijf hier staan, jong. Ja, we mogen geen reclame maken, hè? Verhoor ik niet. Dat moest ze zelf weten. Ja, nee, dat... Wat gaat er nou doen? Goedemiddag samen. Geen idee. Wat? Had een idee. Had een idee. Ah, kijk. Dan kunnen we met gaan terug. Oh. Wie is dit? Leon van Kessel bij zijn nering. Dit is ook nering. Ja, moet een handje lopen hobby. Ah, oké. En jij woont hier? Wij wonen hier in dat hele ding daar. Dat is een pand, dat is van 1712. En in 1838 hebben ze dit allemaal bijgebouwd. Ah. Dus, En is dat niet leuk? dat is fantastisch. En dat weet ze het ook nog bijzonder aan is. Hè? Nou? Daar bij die lijn daar is de kelder. En in de kelder is een waterput. Ja? En die waterput, die staat met een looie piep wie vroeger op een pomp. Ja? En als ze dan pompten, kwam dat in een pompensteen. En dan liep dat water uit de spuur daar. En dat deden ze dan de melktuiten in Keulen. Daarom staat er zo'n melkbus. Dat is toevallig van Laurentius van Remun, een melkbus. Dan had ze boven in de graanzolder. Ja? En de graanzolder, dat deden de boeren in dat tijd hier het graan laten bewaren. En dan had ze inpandig een bakhoes. En waar daar geen raam is, er was vroeger één raam. Ja? Getralied. En als er nu het was, dat stroop was boven gespuis. Die gewoon uitruiken daar. Dan had ze loeken dicht, getraliede ramen. Kostte dich niks maken, want dan kost het meel. Kost je gebruiken om te bakken. Had zuiver water. Een soort van safe room. Ja, Heb je dat begrip? Ja, maar Ja? dat is modern. Hè. Dat is Ja. modern. Maar dit was autarkie. Was ze de boel kapot aan het maken? Nee, Oh, oké. ja. Nee, maar dat was dan eigenlijk de plek waar ze mensen, want die stingen 1, 2, misschien 3, 4 huizen in Ja. dat tijd. Dan werden die ook ondergebracht dat die veilig hier in dat pand kosten zijn. Wat gaaf. Ja. En wat is ook geschiedenis met dit pand? Is dit eigenlijk al heel lang in de familie? Nee, Nee? ik heb het gekocht en in 89 heb ik toestemming gekregen dat de hele gevel, toen aan die zwarte lijn, allemaal draafkoos. Waarom? Elke rode steen was ze zuus, dat werd toen aan het verpulveren. En dat kostte veel te veel geld om uiteindelijk al die moeren, Oh. zeg maar al die moeren opnieuw uit te kappen. Hè. Daar zie je nog zo'n steen net onder dat remke, zodat het zo rood is. Zie je hem daar? Ja? Ja, die verpulverde gans. En toen heb ik gedaan gekregen in overleg met de gemeente en met Monumentenzorg, want het is een rijksmonument, dat helemaal vernieuwd mogen worden. Maar ik moest wel op dezelfde plaats, dezelfde motor van de kozijnen en de ramen en de loeken gebruiken. En daar heb je ook keurig netjes aan gehouden. Tuurlijk. Tuurlijk. Ja. Nee, maar kijk, want dat kan ze niet zomaar doen. Want er komt om de zoveel tijd komen er mensen kijken
was ze boos mee bezig was en hoe en wat. Hè. Ja. En nu, ja, wat heb ik gedaan? Ik heb gewoon eigenlijk in der tijd waar ik consulent van het leerlingwezen. En toen heb ik geëist van de A-nummer dat ze dit allemaal gingen doen, restaureren, als een leerlingbouwplaats. Ah, En een leerling... Wat A? ja, dat klinkt heel slim. Ja, wat is dat nu? Vroeger had ze dat in een leerling metselen, tummeren, gingen door die streekschool. Die kost het dan heel fijn leren. En hier kosten ze dan de praktijk doen. Op een perfecte casus natuurlijk. Ja, maar die deden dat. Dan moesten ze werk hebben voor 6 leerling timmeren, 6 leerling metselen. Die werden onder leiding van een leermeester metselen en een leermeester timmeren, werden die begeleid. En dan had ze een technische commissie, die kwam om de zoveel tijd de werkbeuk controleren. En kijken, wat heb je dat gedaan? En dan kregen ze dan waardering weer. En zo werden die eigenlijk steeds verder opgeleid naar een hoger niveau. En dat hebben die hier netjes gedaan. En die hebben daarachter de zaal, dat is het café wat vroeger dat café was, hebben die ook zo gebouwd als leerlingbouwplaats. En nu is dat café gesloten en de zaal is weg, alles is verkocht. Want er is geen meer aaning voor. Waarom hangt er proficiat op de... Die was zondagjarig. Ah, Zo, de 13e, zaterdag. proficiat. Zondag, dank u. Dus En iets anders wat me opvalt, er zit een huilend, oh, dat is een huilend mechje, een kindje. ja, dat is van Truus Komans, dat is een beeld. Nee, Niet? Is dat van Keunen? ja, geloof wel. Oh, ja. Zo, ja. Oh, daar staat er ook nog een, dat is een mogen lezen. Wow. Oh, door. Ja. Ja. En als ik hier dan aankom lopen en ik zie dit hier op de binnenplaats, excusez le mot, maar het heeft een hoog spiepertje gehalte. En dat bedoel ik op de meest positieve manier, hè? Ik moet niet te verontschuldigen ervoor, want daar ben ik trots op dat het zo is. Is wieper. Ja! Als je nu, ja, je zag het, dit is Malle Pietje. Kijk, daar hebben ze een beetje zo het gevoel van de eerste de maling genomen. Nee. Nee, joh. Maar Dat is gewoon te leuk. hoe lang doet je dit al? Nou, dat zou ik toch zeggen. Sinds ik met de restauratie bezig ben geweest, heb ik eerst achter een schuur en een stal afgebroken. Ja. 40.000 steen hier op aangehaald, hier op de aanhangwagen schoongemaakt. De daakpannen. Alles wat hier nu op het dak ligt, de helft ervan zijn daakpannen die ik dan van de achtermid heb gebracht. Hout, ijzer, van alles. En omdat ik hier dan een hele partij had liggen, ja, er kwamen mensen die een schuurken en boeren waren van, ken ik niet, van die stenen hebben en dit en dat. En zo ben ik die beginnen te verkopen. Hè. En ja, dan werd het dit, dan werd het dat. En uiteindelijk, als je keek naar wat er dan mensen daarvan zagen ze, ja, maar ik kom nog eens even terug, want toen hebben ze dat nog te liggen en dat nog en daar heb ik nog iemand voor. En toen is dat langzaam begonnen. Toen waren we een keer in Mazeik op de antiekmarkt met Pinkster is dat. En er waren een man die had daar tegeltjes liggen. En ik zeg tegen hem, ik zeg, daar heb je tegels liggen. Ja, 400 frank sting erop. Dat waren een vierkantje meter. Ik zeg, is dat alles? Nee, zegt er. Ik heb in Rutte, in België, heb ik nog veel meer toes. Oh, ik zeg, dan wil ik wel eens weten waar ze hebt, hè. Ja, zegt er, dan moest je maar een keer komen kijken. Dus ik ben daarheen gereden. En op een gegeven moment, toen ik daar bij hem was, dan had er door allemaal kratten staan. Misschien wel 25 kratten. Ik zeg, en daar zitten die allemaal in? Ik zeg, ja, zit er. Dat is alles. Ik zeg, maar daar kan ik dus niet 25 of 400 frank per vierkantje meter vergeven. Ik zeg, wat God weet wat er allemaal kapot is. Hè. Nee, zegt er, ik maak de prijs en dan is het goed. Ik zeg, verkocht. Ik zeg, maar wie krijgt die toes? Oh, zegt er, die breng ik toch even. En dan komt hij, brengt dat hier allemaal her.
En ja, dat sting je hartstikke vol. Hè. En dan heb ik daar ook weer 30 vierkantje meter daar en allemaal verkocht. En op een gegeven moment, hier om verder te kunnen werken, ging ik naar Mundimaat. En daar is een tweedehands handelaar van bouwmaterialen. Ik zeg, Peter, kunnen die niet bij deze in conciliatie gaat komen, dan wie ze nodig hebt, dan kom ik ze wel halen. Maar joh, zegt er, dat is goed. En bij hem die allemaal verkocht, hè, en die heb ik zelf gereden. En daar op een gegeven moment, dat is nu 2 of 3 jaar geleden. Oh, ik heb nog eens aan die man gevraagd in Rutte. Ik zeg, wie komt zo aan zo'n tegels in die kratten? Ja, zegt er, we hebben in Simpelveld in Klooster afgebroken. Althans, de gang. Hij zegt, en daar komen die vanaf. We moesten daar, dat moest allemaal weg. En toen heb ik dat metgenomen. Toen ging ik met een vriend van mij naar Zuid-Limburg, wie het 100 jaar was, dat miljoenenlijntje daar geïntroduceerd werd. En toen gingen we ook naar Vels. Maar van tevoren eerst naar Simpelveld. En waarom? Dat was een expositie van kerstgroepen. En die wil ik wel eens zien. Hè. Hoe komen we terecht in Simpelveld? In dat klooster. Kijken in die dingen, van die grote tegels allemaal. Ik zeg tegen de man, ik meende dat die vroeger die ging anders uit zogen. Ja, er logen hele andere tegels in. Hè. Ik zeg, dat is ook toevallig. Weet ze ook dat ik die tegels gekocht heb, dat die allemaal uit zijn gekomen. Ja, zegt er, dat is ook toevallig. Hè. Zo, en op die manier heb ik die allemaal meer hierher genomen en ik heb met gedaan. De wereld is klein.